medicijnen. Wat spuit julle nou hierso? Dis Die hoe sê ek wat? Dis is antiparasiet, soms term hy eintlik. ik spuit die antiparasitie. Met die, ik trek mijn vel, die vel van die beest. Ik spuit onder me die vel. Daar spuit ik. Ik is daar gespuit. Hoe ik maak die medicijnen moet ik aan bij één plek staan. Wys my goed like hy spuit van jou, hou hom so in jou hand. Dis ons spreek. Die dok is nou net klaar. Hier is ons spuit. Dis dit. Ander medicijnen, ik zet die bottel boven bij mijn automatica spuit. Zo. Ek weet hoeveel ek moet gooi. Ik weet hoeveel ik moet gooien. 3 ml. Is gestel daar by 3 ml. Dat is 3 ml. Ik zet hem weer. Ik maak diezelfde zoals ik het ga doen bij die eerste. Ik spuit om. Onder bij die vel.